hechtepunten en dieptepunten. Het moeilijkste van 2024 wie dat mijn eerste jaar zonder Bouke. En we hadden nog een interview in en hier kwam naar mij, dus hier wat les van zijn poortje, dit en dat. En nu is Bouke, die wie eind 2023 eerder gang. En daar had ik het nog altijd wel lastig mee eigenlijk. Mist een bot? Ja. Dat wie een ongelooflijke onwezigheid. En 2024 is Roxy en Pim ben ik nog eens een keer gewoon. Nou. En nou ben ze er al jaar niet meer. Dus dat wie minder. Maar de hoenekop houden we wel weer al je hechtepunten gewoon. Zwarte Cross. Naar je album uitgebracht. Zeg even skriet. We zijn verhuizen. We zijn weer omgegaan naar de Waarden. Dus er is van alles gebeurd in 2024. En ik ben weer aan het werk gegaan, zelfs in de scheepsbouw. 3 dagen in de week. En dan daar leid ik jongeren op tot scheepsbouwer, tot ijzerwerker. En dat vind ik schitterend om te doen. Kom aan even om. Even tonne de Zwarte Cross. Grut festival, boeten de provinciegrenzen. Grut succes, net als mij. Hoe kwam die dat door? Nou ja, we hier nou een beetje een wankele relatie met de Zwarte Cross, laat ik het zo zeggen. Er is van alles gebeurd en ik had gewoon pret hoe praten. En ik had er nou op, zeg maar. We hadden nou spelen, dus we lieten dat achter ons. En toen we dat kregen van, nou, je speel je op een Zwarte Cross en iedereen, wow, wie grut nice. En ik hier zoiets van, dat maken we dan nog maar even zien. En we stonden op een vreed om tolvoeren metjes in de megatent. Dus ik denk, dan staan we daar om tolvoeren. Iedereen is nog nuchter. Er staat een handjevol 400 Friesen. Die staan daar. Staan van, wat kon er 10.000 mannen zijn die tijd. Ik weet daar heel prut mensen. Dus ik dacht even, we moeten nog maar zien en hoe we daar behandelen. En op alle vlakken had het al mijn verwachtingen overtroffen eigenlijk. Het was fantastisch. Hoe we daar, zeg maar, onthellen binnen. Wist wel, we kwamen daar binnen en we konden maar bier krijgen. En we kregen nog bier voor de we rondreizen. En dat we echt uit de kunst. En die tenten stonden vol. En het was een groot feest en die Friesen die gingen daar helemaal uit hun plaat. Die achterhoekers daar, die stonden te zien van wat alle Jezus gebeurt hier. Ze stonden achter de bar te dansen en te doen. En daarna hebben we er nog een schitterende mooie dag van maken. Dus ja, de Zwarte Cross, dat was fantastisch. Ik denk dat het wel even een beslissing was om uit de muziekwereld even te stappen en eigenlijk een baan erbij te nemen. Nu heeft het zuiver krijgt al even. Dan bist de werver opgegaan, de lijst jongeren op. Waarom was die stap zetten? Nou, omdat eigenlijk, dat weten mensen eigenlijk net. Maar mensen van, de kist van de muziek leven en wat fantastisch is dat. En het is hartstikke mooi, maar ik ben eigenlijk de manager van de band. En er komt een hele prutte werk achter bij, contracten en facturen en administratie, social media en weet ik veel wat. Dus ik zie het op een gegeven moment zo'n beetje de hele week achter de computer. En daar ben ik ook net van maken. En ik zie het ook nog alleen nog en daar kijk ik net toe en ik mis daar. Ik ga altijd de hele tijd, en meer zien hier, ga ik gewoon een werkvlieger mist. En mijn collega's en lekker ouwe hoeren, dat is eigenlijk waar de hoenekop mee begonnen is. En nou had ik dus de laatste tijd zat van wandelen dat Jacob van Sjoerdensa, die doet een heel prettig regelwerk nou voor me. En die neemt dat toe en die is eigenlijk volle beter geschikt voor. En nu kan ik dus 3 dagen in de week naar de werf. En dan ga ik wat jongeren bij me. En dan kijk ze het werk wat leren en dat soort dingen. En dat vind ik schitterend. Ja. Dat wist ik wel een taal om maar even naar je draaien rond hier. Ja, zeker. Want ik werd er ongelukkig in mijn eentje achter de laptop. Ja, want dit is echt maar zo'n uur beginnen met je dan onder de koffie in de keten. En, Ja, wees jongen. Ik kom er nou 6 uur kom ik eruit mee aan. Dan gaat die wekker en hap. Dat ben je geen rock'n'roll team, hè? Nee, dan gaan we op een koor met. Dus ik vind het heerlijk. Nou ja, maar het jouwt weer een oren draaien in je hele leven, denk ik. Ja, en het stomme is, wist hoor, ik had daarvoor, weet ik veel, 12 jaar lang scheepsbouw dienen. En ik had dus echt een vak geleerd. En toen ik van de muziek leven hoorde, dan ik zoiets, fuck, daarbij. Maar dan bleek dus ik hou ook best wel passie voor het vak. En ik vind het vak schitterend. Ik vind het mooi dat ik het nou weer doen kan. Ik ben weer lekker aan het losken en aan het branden en weet ik veel wat. En lekker aan het jongen, roeg houden. En daar geniet ik van. Nou ja, en het opleiden van jongeren dus. Bijvoorbeeld dat
Is dat ook heel belangrijk voor die? Dat je juist meestal wat leren kist en dat is bij jonge mensen omgist? Ja, dat vind ik hartstikke mooi. En daar ontbreekt het op een werkvolle zoon. Want de meeste mensen niet aan werk, je bent heel bot maar hun eigen werk doen. En als ze dan zo'n rottige stagerenner erbij gaan, dan wordt het werk al helemaal wel langer. En daar is net iedereen geschikt voor. En ik vind het mooi. En ik popje wat met die jongens om. En ik zorg je dat ze mooi tiert hebben en dat we willen gaan. En dat is ook de basis. Als die jongens ze maar het werk leren worst, dan moet ze er willen aan hebben. Dat is het allerbelangrijkste. Dikke 15 hier hoenderkop. Had je dat wel eens beseft, Vlien hier? Nou, steeds meer. En dat er nou jongeren binnen en die zeggen van vroeger gingen we naar de hoenderkop. En of lessen kwam een jongen bij me, zo'n beer van een jongen. En die had zijn telefoon, maar die zei machine. En ik zie een foto, daar zit ik op een rand van het podium en een liet jonkje op scoort. Die zei, sure, dat ben ik. Ja, en dan kom ik erachter dat we in één keer heel lang douane zijn en dat we ouder worden. Nou ja, nee, ik zei hem, ik ben zelf in te Sjenwest nog bij, op de Oudehoutse Kerkhof met het bevrijdingsfestival. Zet je hem dat hele plein onder, hazes daar vol. Die beleving, verbaast je er wel eens hoe dat die nog steeds zo intens is. Ik van het publiek komt. Daar zien we altijd bij van te zien. Nee, dat wie echt nog weer een hechtepunt eigenlijk van 2024. Nu is er hoe begint, 4 mei, dat het hele plein van. En dat we eigenlijk verloren binnen van een obscure band. Van die hoenderkop, die lui, wist wel, en Roeg. Dat we eigenlijk uitgegroeid binnen. Na een band werd eigenlijk de hele familie. Hè, we hadden op die lollyfretterdagen echt. Dan komen Heid en Mem en Paak en Beb en wist wel. En dat het hele gezin dat eigenlijk mooi vindt. En dus wat dat dan gaat, ben we daarin groeid. En dat vind ik schitterend om te zien. En even eerlijk, ik denk dat de komst van Jeroen Seinstra en Perry Verlien heel belangrijk voor je best is, hè? Oh, let het hem net jaren. Een Perry Verlien. Dat is, Jeroen is in 2013 bijkwam. Zo. Ja, dus eigenlijk wien we toen nog maar krijg begonnen. Maar dat haast gelijk. Ik kreeg juist direct nog complimenten. Dat je noemer op je album Vakantie in Egypte. Dat luister die muziek, wist je wel. En dan luister ik het zelf weer om. En dan denk ik, ja, dat is ongelooflijk. De stempel die Jeroen daarop drukt. Je had er wel een echte band van maken. Maak het zo zeggen? Ja, vooral qua loert, wist je wel. En hier doet nou ook het opnemen door we zelf. We zijn nu naar je studio aan het bouwen trouwens. En daar kennen oren bands aan een gebruik van meidje. We zijn mijn bedrijf, Freezy Music. Had eigenlijk altijd voor de hoenderkop west. En sinds Jacob de B is, die wil eigenlijk nog wel graag dat wat uitbouwen. En dan willen we echt zien dat want we merken dat beginnende bands, dat ze het moeilijk gaan. Hoe komen we aan de bak? Hoe maken we opnames? Hoe doen we het met streams? En er zijn zoveel vragen voor beginnende bands. Nou, wie had die kennis in huis? Wie had met het bijltje gehakt? Dus we hadden zoiets van, ja, kom maar bij ons. En dan willen we ook meer dingen voor oorartiesten. En dus dan hebben we Jeroen voor het technische gedeelte, voor het aanmixen, videoclips opnemen, monteren en neem het allemaal op. Nou, ik kan ze helpen met de inhoud, met noemerskruwen en het faciliteren van het studio. En Jacob, die is dan weer handig in het doen van de boekingen en administratie en dat soort dingen. Dus we hopen in de toekomst daar meer van te maken. En als u dikke werden klauwen. Bodie, het had dus ondertussen al te lang worden. Bodie, langer jongen. Het album, Sagevers Kriet. Ja. Wat is het verhaal van deze plaat? Dit is oorsgang als oorheren, zeg maar. Hier staan dus eigenlijk al iets van 6 noemers op. Oh, sorry hoor. Waar is dit? Oh. Wat zeg je? Kan ik u later terugbellen? Hier staan ook al een aantal noemers op die al heel bekend zijn. Hè? Monsterachtig is van 2009, dat is al een heel schoft lijn. We Come From Friesland staat hierop. Ik maak je die idee. De Verraad in de Brand is de noemers van de film. Ja, en je staan 6 nummers op die we ook op nieuwe opname hebben. Dus dit is bijna een soort compilatiealbum. Maar dat is hoe een prutte artiesten het zinwerig doen. Dus er staan bekende nummers op en er staan wat nieuwe pareltjes op. Zeg maar. Die nieuwe nummers, hoe ga je hem dus kreunen?
Ja, ideeën ben er altijd. En ik had nog wel een boek en er staan nog wel 20 titels in. En, dus, maar op een gegeven moment, als ik ben hier en ik bedenk graag iets en dan gooi ik het weer aan de kant. Ik denk, oh meidje, is net echt mijn sterkste punt. Maar als je besluit om een album uit te brengen en een cd-presentatie, dan mag het aan de bak. Dus dan pakken we eigenlijk de beste ideeën die daarin staan. En dan komen er vaak ook wel wat. Nee, er zit echt een noemer op, Gothic Scothic. En die is eigenlijk, dat noemen, dat leidt er al vanaf 2012, denk ik. Maar die gaan we nooit aanmaken. En dat wie elk album heeft, van die maar we even aanmaken, het kwam er nooit van. En uiteindelijk er hier opkwam. En dat is echt een pareltje worden. Dus het is een leuke compilatie van alles en nog wat. En waar is nou op vakantie? Was in Egypte? Nou, een heel pruttig meisje. Waar komt toen mij zo'n idee? Komt dat weer uit de band bij? Dat is meer begonnen, het won mij een riffje van Jeroen, dat er zo'n Egyptische riffje hier. En dat ik dacht van ja, vakantie in Egypte. En dan gaat het meer om mensen die naar zo'n all-inclusive hotel gaan. En daar smoordronken worden en heel daar fretten en goed keer sigaretten roken. Nou ja, dan had ik daar en ruzie meidje om die stretches mee aan zien. Dus dan maak ik daar een verhaaltje van, ja. En Boude Morren, hè? Boudemeuren, hè? Hier moet er komen, hier zal er komen. Meest een stem op de HKP. En we bouwen een prachtig mooie, schitterende murrie. Ja, hij is haast weer baas, hè? Ja, jong, dat komt er huis. Ja. Maar blijf bij deze plaats, we zijn zo, het is een beetje compilatie, maar wat naar je noemers. Ja, we winnen eigenlijk stiekem door de jaren heen al dwaande. En ik denk dat Boudemeuren, dat leidt ook al een paar hier, wist je. Dus we hekken al een nieuw album om, met alle drukte is dat er altijd bij inskaten. Dus we gaan nou even zijn, eigenlijk omdat we verhuizen binnen, we hebben een studio en huis. Nou ja, dat huis had ik verkocht. Dus toen zijn we van de man naar hut dat album even opnemen. Dan kunnen we die er nog hut even uitpoepen, wist je. Dus ja. Je mag hem eigenlijk vooral online released, hè? Maar geen groot feest of festival eromheen. Jawel, ja, we hadden dit hier een Hoenekop Festival, jongen. Wat eigenlijk de CD-presentatie weer. Maar eigenlijk hebben we dat net heel goed promoot. Ja, om in ooractiviteiten is dat een beetje bij inskaten. We hebben op de jongens zelf, weet ik, voor iets van 60 cd's verkocht. Dat is echt weinig. En er is cd-verkeer bij sowieso minder. Maar kleren, we hadden nou online, we zitten op Spotify en al die dingen meer. En we zullen nog wat meer aandacht aan de komende tijd. En dan komt het vanzelf weer. We maken het net altijd er ook mee. Nou ja, 2024 had je al een paar cent. Je bent bij een studio bezig, album is het. Wordt het weer een echt hoenekop hier? Wat dat onbelangrijk? Dat gevoel had ik dus wel. Ja, ik had echt een heel goed gevoel voor 2024. Misschien een rare vraag, maar best nog steeds fris in de kop als de Tour de hoenekop had. Zenuwen, dingen, ideeën, plannen, te gek? Dat blijft altijd. En het komt echt omdat ik nou in de verliezen zei ik al een week de hele week met de hoenekop doen. En dan was het op een gegeven moment een beetje hoenekop warrig. En mijn hele leven bestond eigenlijk zo'n beetje uit de hoenekop. En nu zit ik wat meer in het oren werk en er zijn steeds meer dingen die me uit handen genomen worden. En dan ontstaat er ook wel wat meer ruimte voor nieuwe dingen. En zoals ik zei, we hebben een boek vol ideeën. Dus het zou maar zo als ik die naar je studio kleren is, dan moet een broek ook vanzelf. Dus waar weet komt er dit hier weer een album uit? Ja, zo zou ik kennen. Je bent naar Canada geweest, er is een film uitgekomen, elke keer weer gekkigheden. Kunnen we nog gekkigheden verwacht je dit hier? Hoenekop gekkigheden? Jawel, ja, ik ga een heel instituut. Ik ga al ideeën en een van die ideeën is, ik weet niet dat we dwang naar dit hier en onze oren, maar we willen graag, Canada dat is schitterend voor zelfs. Dus misschien wil dit hier een Europese tour doen. En dan huren we een grote interliner of we kepen naar het vrachtauto of naar het bus en hoe plop handgruderie bewezen. Dat komt wel helemaal goed. En het leek me leuk om dan Europa terug te gaan. En dan vriezen om uitens op te zien. En nog filmplan? Ik ga nog een paar scripts lezen voor meerdere films en een serie ga ik nog lezen. Dus dat ben al je plannen die lezen. Ik ga lessen nog een roltje spelen in een film over Vincent van Gogh. Daar worden we voor vrij, dat was zo mooi. Oele en ik erin. Er was een roltje voor Oele en ik. En we kwamen daar op die set, dat was heel lang wachten, wist je. Maar dat we in een kroeg en we hier in de koelkast vonden. En op een gegeven moment, en we moesten 12 vervelende dronken vriezen spelen. Dus, maar op een gegeven moment dat we aan de beurt weer en dan hoeven we niet meer te acteren. Wat voor film? Die ideologie toch net? Want ik zeg op de socials, dat is van die film zie je ook, hè?
Nee, dat wie een orenfilm. Dat is Grenzeloos Verraad. En die is al een skoft uit. Dat is een oorlogsfilm. En daar heb ik ook een rol in. Maar dat is juist mijn gezicht. Dus juist alleen maar dat ik de helskaarten word. Ik ben er de hele dag west. Voor een hele seconde dat ik in die film zit. Maar dan zitten ze me in de regen en dan val ik om. En dat weet ook. Maar die film is al wat te zien. Maar die film van Vincent van Gogh. Ja, daar ben ze nou nog mee ontdraaien en monteren. Wanneer dat uitkomt, weet ik net. Maar dat... Landelijke productie? Ja, zeker. Dus dat zal ik wel weer op streamingdiensten te keer wijzen. Maar het is niet tijd zullen we dat wel weer wat promoten. Ik wist net dat Vincent van Gogh ooit met freestalige mensen in de kroeg zetten hier. Maar... Nou, je had een heel skoft in Drenthe omsleen. En zijn periode in Drenthe, daar gaat het om. Maar ja, er kwamen ook wel dronken vervelende Friesen in de kroeg. En wie krijgt wat voor u? Vincent van Gogh en de hoenekop. Misschien een mooi thema voor het volgende album. Ja, waar weet. Het is wel duidelijk. Het wordt wel een drok en mooi hier dus. Ja, we horen het op. Hè. Mooi, misschien beweging blijven.